van Riet en Laura ten Barga van Oost zijn net terug van een weekje in Gambia. Hoe begon het? I'm just a man, but I do what I can, said I'm spreading the message of the inspired ones. And I travel the land, cause I could understand how I fit into the master plan. I'm coming to the Gambia, that's where I'm spending my days. Collaborating with the youth and all the way in the Gambia, that's where the tourists play. But that's the modern day. What about the history of exploitation and the occupation and the subjugation of the population? Is the same situation right across the nation and across the world with the globalization? Is the colonization of the modern day age, using economics not to create the slaves? Is the colonization of the modern day age, making sure the rich get paid? Oost is een samenwerking tussen de Twente Dakar Foundation en de Travel Health Clinic, die sinds mei 2014 samen opgaan voor de mensen in Gambia. Ja, wij zijn terug uit Gambia. We zijn een hele week daar geweest. We hebben daar ziekenhuizen bezocht. We hebben daar scholen bezocht. We hebben daar een ambulance overgedragen naar aan de Wellingara Community Clinic. Die ambulance hebben wij ontvangen via de Twentse Wensambulance. Ze hadden zo'n ding nodig, want de Wellingara die doet ook bevallingen. En bij complicaties moest er direct vervoer zijn naar een groter ziekenhuis in Sierra Kunda. En zolang als er geen ambulance was, mochten er dus geen bevallingen plaatsvinden. En nu er een ambulance is, wordt er ook gewoon keihard gezegd door hun van u redt levens hiermee. Wij zijn in Broefvoet, in een dorpskliniek, ondersteunen wij met medicijnen, raad en daad. En steunen wij een nieuw te bouwen oogkliniek. Daarvoor hebben wij een oogmicroscoop verscheept afgelopen september met de ambulance. En daar zullen TZT nog meer materialen beschikbaar voor worden gesteld. En dokter Baks, verbonden aan het ZGT, die gaat volgend voorjaar hoogwaarschijnlijk opereren, aan de staaroperaties uitvoeren in de nieuwe kliniek. Naast de meubilair voor verschillende scholen hebben wij dit jaar ook 10 dozen met wielerkleding verscheept naar Gambia. Wij kwamen eraan doordat wij in contact zijn gekomen met de tourvereniging Ruiten 3. Zij hadden een inzameling gehouden onder de leden voor een Afrikaans project. Dat zou dan richting Zuid-Afrika gaan. Maar door de contacten van oost.nl zijn wij in contact gekomen met de Gambian Cycle Association, oftewel de Gambiaanse Fietsbond. En daar hebben wij namens Ruiten 3 de kleding overgedragen. En waar zij dus nu gebruik gaan maken van de kleding om het fietsen binnen Gambia te promoten. Are you happy? Yes! Are you happy? Yes! Yes! Mevrouw Mientje Verwij kreeg dinsdagmorgen in het huis van Katumini een prachtig boeket. Ik schrok ervan. Ja, ze is de 8000ste bezoeker van Katoen en nu. Sinds. Bent u hier vaker in het huis van Katoen en nu? Nou, ik kom wel eens kijken. En ik kom nu één keer in de week kom ik naar de breiclub toe. Een breiclub? Wat voor breiclub? Ja, met dames hebben ze hier een breiclubje dat we, voor de gezelligheid. Wat vindt u eigenlijk van het verhuis van Katoen en nu? Ik vind het heel leuk. Het wordt steeds mooier. Erg mooie foto's hangen er en allemaal reportages. En je wordt vriendelijk ontvangen. Hoe oud bent u als ik vragen mag? Nou, je mag het eigenlijk niet vragen. ik ben 92. Eerlijk waar. Nou, u hoort vast en zeker zeggen, dat zou je niet zien, hè? Dat zegt iedereen, maar het is toch echt zo. Het is echt zo, hè? En u doet alles nog zelf? U woont op uzelf? Nou ja, ik heb wel huishoudelijke hulp.
We hebben nog zin aan? Aan het leven? Nou, aan eten niet. En plezier maken heb ik wel plezier. Inge Witvers, wat voor kunst maak jij? Ik maak beeldend werk met textielbreed, zeg ik altijd. En textielbreed betekent voor mij alle soorten materialen die op enige wijze te maken hebben met textiel, die we dragen kunnen, maar die we ook gebruiken kunnen. Dus zowel de traditionele als de non-wovens. Dat zijn de niet geweven stofmaterialen. En je kunt bijvoorbeeld, we hebben materiaal wat gebruikt wordt voor de beddenovertrek. Voor mensen die allergisch zijn, voor de huisstofmijt, nou, daar kun je ook perfect mee werken. Door branden, door verhitten, door verwarmen. Vormen en kleur, licht zijn basis voor mij om te komen tot ontwerpen. En eigenlijk is het meer beeldhouden met het materiaal textiel. Ze kunnen het allemaal bekijken in Galerie Tolgaard, hè? Klopt. In ieder geval, tot tweede kerstdag. Zijn we hier open? Lambert Oostrum, hoe ontstaan jouw beelden? Mijn beelden hebben vaak als uitgangspunt een foto. En dat zijn soms landschappen, of vaak landschappen. En daar begin ik mee. Uiteindelijk laat ik dat los. En dan worden het uiteindelijk abstracte schilderijen. Maar soms, bijvoorbeeld bij een schilderij achter je, kan je nog wel zien waar het landschap er een beetje in zit. Kan je bijvoorbeeld ook bij deze zie je nog wel iets van de landschap. En dit wordt alweer wat abstracter. En ik laat het los omdat het kan. Het is niet zo dat ik een plaatje wil schilderen of dat ik iets wil namaken. Ik wil het zelf, het landschap, opnieuw ontdekken en opnieuw laten ontstaan. Heb je een grote productie? Nee. Nee, ik denk dat ik zo'n 15 schilderijen per jaar maak. Het zijn over het algemeen wel wat grotere schilderijen. En daar doe ik gewoon lang over. Ik ben niet snel tevreden. Dankjewel. Nou, ik schilder uitsluitend het landschap. En het landschap zoals ik hem graag wil zien. En waarom? Omdat ik kom uit een wereld van de hectiek. En ik probeer een klein beetje door mijn schilderijen de hectiek weg te halen. En een stukje rust te brengen in de omgeving waarin ik leef. Nou, ik schilder per jaar ongeveer 4 tot 5 schilderijen in een jaar. En nou ja, uitgerekend in tijd. Ik moet zeggen, ik word een dagje ouder, dus ik schilder ook niet meer 8 uur op een dag. Ik schilder nu maximaal 1 uur of 3 op een dag. Maar in het verlengde van het schilderen zijn nog heel veel dingen te doen, wat meer in het verlengde zit van het schilderen zelf. Zoals? De natuur intrekken. Het verschil maken tussen kijken en zien. Het zien is iets wat je doet met je ogen, samen met je hersens en je hart. En kijken doe je met je ogen. En dat is heel erg oppervlakkig. Hè? De meeste mensen die naar een museum ingaan, die staan maar een paar seconden voor een schilderij te kijken. Omdat ze alleen maar kijken, maar ze zien niet. Ik hoop dat de mensen geraakt worden door de rust, de sereniteit die in mijn schilderijen zit. De serene rust, de liefde voor de natuur. Met name bomen, ik ben gek op bomen. En ja, als u die boodschap kan overbrengen, zou dat heel mooi zijn. Koffie.
zomerscholen. Door, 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 goed zo. Komt er nog één? En we hebben de heer Vloebelt gevraagd of hij het een en ander wilde vertellen. Wat er vroeger geweest is en wat het nu geworden is. Ja, vooral wat er vroeger geweest is, dat weet ik het beste. Maar, ja. Want ik heb hier als jongen al heel wat voetstappen gezet. Ja. Hier aan de haven, waar eigenlijk het begrip haven begint, ja, voor Almelo. Dat is het punt van separatie, zeggen ze voor ons ook. Scheiding van twee kanalen. Ja. Het kanaal Almelo-Noordhoorn en het Zwolse kanaal. Ja, want Zwolse dit kanaal. Waar we hier staan, dat is eigenlijk het Zwolse kanaal. Ja. Dat is het eerste gegraven. Dat zien we daar, bij die ene boom die daar solitair op een eilandje staat. Bij die verhoging? Ja, dat is de splitsing van die beide kanalen. En daar was vroeger een brug ook? Er was een brug en een sluis. Ja. Want dat kanaal Almelo-Noordhoorn kwam van, dat water kwam van een hoger gebied in Oost-Twente. En dat moest dus opgehouden worden. Daarvoor was een sluis nodig. Dat bruggetje hebben ze net nog bewaard. Maar dat was een heel mooi bruggetje. Ja, maar die bruggetjes lagen over het hele kanaal hoor. Van hier tot Noordhoorn toe. Het zijn allemaal dezelfde bruggen ook. Allemaal dezelfde bruggen. Ja, basculebruggen. We zien van hieruit zien we Indië. Was dat ook een textielfabriek? Indië was de textielfabriek van Ten Kate. Van Ten Kate, ja. Van Ten Kate. Ik meen dat het de derde weverij was. Weverij 3. En dat was Indië? Die kreeg de naam Indië. Ja, ze hadden Tubantia hadden ze al en Java. Java, dat was ook hier. Dat was ook hier. Ja. En dus toen de derde fabriek gebouwd werd, kreeg de naam Indië. Want het was ook vooral, wat daar gemaakt werd, was vooral gericht op export naar Nederlands-Indië. Ja, ja. Vandaar dat die naam daaraan gegeven is. Een heel mooie poort die stond daar. Ja? En daarboven stond in grote letters Indië. Indië, en dat is nu weg. Ja, en voor heel Almelo is dat gewoon een begrip geworden. Ja. De brug bij Indië. De brug bij Indië, ja, dat was ook heel bekend. Ja. En dan komen we daar, daartussen die wat is het, de appartementen en het andere gebouw. Ja, ja, ja. Daar zie je een toren. Is dat een watertoren? Dat is een watertoren. Ook van een of andere textielfabriek. Van Indië. Ook van Indië, dat hoort van Indië. Ja. Want het loopt helemaal door tot aan de Visserdijk. Tot aan de Visserdijk? Ja. Dat is een heel groot gebied geweest. Zeker. Ja. Een enorme panden waren. Er waren een hele grote panden, ja. Ja. Smiddags om 12 uur, wanneer het lunchpauze was, dan werd het druk in de stad. Ja. Ja. Dat wil zeggen, op weg naar huis. Met al de fietsen. En dan gingen al die mensen heel gehaast naar huis, want ze hadden maar een uurtje tijd. Ja. Een blauw busje aan een tasje bij zich. Ja. Heel vaak de vlokken katoen nog op de neus. En klopt, ja, inderdaad. Ja. Pet op. Ja, pet op. Ja, dat was niet meer destijds. Maar dat is nog een mooie. Maar dat is die watertoren, die staat op de monumentenlijst. Ja, die blijft bewaard. Die blijft absoluut bewaard. En dan staan we hier bij de houtstek. Wil je daar ook iets over vertellen? Ja, de houtstek die hoort hier eigenlijk helemaal niet thuis. Nee. Die komt van de Doelenstraat, van de Schans. De Schans, ja. Dat was een houtzagerij. Complete bomen werden er neergelegd.
boven een diepe kuil. Ja. En er stond er één bij een trekzaag stond in die kuil en de ander boven op de boom. En dan werd zo werden de planken gezaagd. Ja, ja. Heel ouderwets. Heel ouderwets, ja. Maar zo'n groot ding nog op dat stukje grond. Maar, ja, maar die planken die moesten dan drogen. Ja. En die werden hier in de houtstek werden die gelegd met kleine tussenlatjes. Maar is dat hier neergezet, meneer Vloedbelt? Ja, omdat ze een kantoor voor de havenmeester nodig hadden. Oh, vandaar. Niet dat ze ermee in de maag zaten, maar ze moesten er toch een bestemming voor hebben. Maar oorspronkelijk is het, heeft daar een timmerman gezeten, Lesserhuis onder andere, mm-hmm. die daar tegenover woonde in de Doelenstraat. Ja. Die heeft het gebruikt als werkplaats. Daarna is het in de handen van Anton Nijhuis gekomen. Uit de Oranjestraat? Uit de Oranjestraat, ja. Die daar met zijn tuin achter langs het, de houtstek liep. Ja. En die daar veel voor voelde. Die heeft ook die zaagkuil weer... Weer in hersteld? Nou, in hersteld niet, maar ontdekt ze dat, dat zaagsel het... daar allemaal nog in de grond zit. Och. En die was heel gek met dit gebouw. En zeer terecht, want het is in vakwerk gedeeltelijk. En de andere kant is dus helemaal in ruw bewerkt hout. Heel vroeger was dat zwarte, dat was aangebrand. Ja. Dan, ja. Dan werd het niet geteerd of zo, maar dan werd het gebrand. Wat ze met het houtstek moesten gaan doen... Daar op de schansen moest het weg. Dus daar stond het in de weg, daar kon je niks mee. En toen was hier net de jachthaven aangelegd. En moesten ze een kantoor hebben voor de havenmeester. Mm-hmm. Nou, en wat lag er meer voor de hand dan? Dan dit hier, ja. Dat is wel tegen de historie in, maar ja, daar kun je dan niks aan doen, hè. Het gebouw is ermee gered. Ja. En het is op een mooi punt terechtgekomen. Net zeggen, het is een mooie plek. Het is echt een sieraad geworden. Ja, is het ook, ja. Dat vind ik ook. En dat is eigenlijk tot stand gebracht met medewerking van Stadsherstel. Die heeft daarvoor gezorgd dat het Stadsherstel heeft toch wel op verschillende plekken in Almelo dingen kunnen redden. Vertel eens iets over het ras van de schurp. Het ras wat we voor dit werk, voor dit beheer inzet, dat is een heideschaap. En wie heeft keuzen voor de Schonebeker heideschaap, is een Drents heideschaap. Maar die had Drenthe, Overijssel. Vroeger kent ze geen grenzen, dus die kwam ook wel in delen van Overijssel. Ja. En ze zei zelfs wat dat er nog invloeden van Bentheimer schaap in zit. En ook misschien nog wel van andere heide schaapsoorten. Maar dit is een heideschaap die eigent zich de koortvuur, maar die heeft altijd voor zich moeten rennen met wat hier staat, dus met schraal spul. Met mineraalarm vegetatie. En daar doen ze het ook goed op. Dus zoek ze op een, zeg maar een boerenweide zetten, die is al heel gauw te rijk.